Welkom bij De Figurant, het online praatprogramma waarin alternatieve perspectieven op de samenleving de hoofdrol spelen. En vandaag gaan we het hebben over de rijke en diverse geschiedenis van de antiracismebeweging in Nederland. Racisme is de laatste jaren een belangrijk thema in de media en in het publieke debat. Bijvoorbeeld als het gaat om Zwarte Piet of over etnisch profileren of racistisch politiegeweld. En daardoor wordt de suggestie nogal eens gewekt dat antiracisme, dat het protest tegen die vormen van racisme, dat het iets nieuws is. Dat het een nieuw verschijnsel is in Nederland wat we pas de laatste jaren echt zien toenemen. Maar is dat wel zo? Want antiracistische strijd heeft wellicht een veel langere en veel rijkere geschiedenis dan heel veel mensen denken. En wat is die geschiedenis dan precies? Wat omvat die geschiedenis? Daar ga ik het vandaag over hebben met twee gasten. Allereerst André Reder, oud-activist bij SOLON, een landelijke organisatie van Surinamers in Nederland. Een Surinaamse strijdorganisatie. En Mitchell Azayas, medeoprichter van New Urban Collective en van de Black Archives in Amsterdam. Ja. Welkom, allebei. Ja. Fijn dat jullie er zijn. Even kort om een beeld te krijgen. Lozon, wat voor organisatie was dat precies? Dat was een strijdorganisatie van de Surinaamse gemeenschap in Nederland. Die is in 1972 opgericht uit een aantal Surinaamse socialistisch links georiënteerde studentengroepen in Nederland. En die heeft iets van 20 jaar bestaan. En die voerde een strijd voor de belangen en rechten van de Surinaamse gemeenschap, met name ook op het gebied van het enorme racisme dat die gemeenschap ten deel viel. Mm-hmm. En de Black Archives, zit hier vooral namens. Wat voor organisatie is dat? Het is een initiatief van New Urban Collective en Vereniging On Suriname. En NUC is ooit begonnen als vereniging voor studenten van kleur, met name de Surinaamse en Afrikaanse diaspora. En na verloop van tijd kregen we een donatie van Miguel Angel Helbron. Hun vader was een socioloog, Waldo Helbron. Die had een gigantische collectie boeken. Nou, die is helaas overleden in 2009. En een deel van die collectie hebben wij samen gekregen. Op een gegeven moment moesten we verhuizen naar een pand. En zijn we bij Vereniging Ons Suriname terechtgekomen. En daar troffen we ook weer een hele oude en interessante collectie boeken en documenten aan. Die een soort van verzwegen of verborgen geschiedenis zichtbaar maakte over inderdaad antiracisme strijd vanaf de jaren 20, 30 tot nu. Schitterend. Dus twee activisten van twee verschillende generaties over uit de antiracisme beweging. We komen straks nog op Lozon terug. Als we het gaan hebben over de geschiedenis van de antiracisme beweging. Waar zou je dan het begin van zo'n geschiedenis, waar zou je het begin van zo'n geschiedenis plaatsen ongeveer? Goede vraag. Nou, vaak wordt er, zoals je in de introductie aangaf, gezegd dat er pas de afgelopen jaren sprake is van een antiracismebeweging. Nou, sommigen zeggen dat er nu een tweede golf is. Hè. Mensen als Gloria Wekker en Philomena Essen die schrijven daar bijvoorbeeld over. Maar in ons archief kwamen we dus allerlei documenten tegen van een geschiedenis van antiracisme waar wij ook zelf in eerste instantie niet echt van af wisten. Die aantonen dat er in de jaren 40, 50 een golf was, zou je kunnen zeggen. In de jaren 20, 30 was er een golf. Maar je zou eigenlijk zelfs kunnen stellen dat er altijd antiracisme is geweest. Hè? Op het moment dat er sprake was van kolonialisme en slavernij is er altijd verzet geweest. De Marons, de slavenopstanden. Maar als je kijkt naar de Nederlandse context, hebben we bijvoorbeeld documenten gevonden van Otto en Hermina Huiswaard. Otto was geboren in 1893 in Suriname. Op jonge leeftijd naar New York gegaan. Daar werd hij de enige zwarte medeoprichter van de Communistische Partij van de VS. En vanuit die positie heel veel gereisd. Naar Moskou, Duitsland, naar Amsterdam in 1934, waar hij Anton de Kom ontmoette. Dus je zou kunnen zeggen dat dat al een antiracisme beweging was in de jaren 20, 30.
Die Anton de Kom die je noemt, wie was dat in het kort? Anton de Kom is een iets meer bekende verzetstrijder uit de Surinaamse geschiedenis. Ook die periode na de slavernij in Suriname geboren en getogen. En een van de dingen waar hij onbekend staat is dat hij probeerde om de werkende klasse, Afro-Surinamers, maar ook Javanen, Hindoestanen te verenigen en voor hun belangen op te komen ten opzichte van de koloniale overheid en wat zij de kapitalisten noemden. Het bijzonder van Anton de Kom is dat hij werd gedeporteerd vanwege zijn anticoloniale activiteiten en zich vervolgens ook in Nederland bij het verzet tijdens de Tweede Wereldoorlog heeft aangesloten en ook is omgekomen in een van de concentratiekampen. En zijn boek. En hij heeft natuurlijk een heel belangrijk boek geschreven, Wij slaven van Suriname, inderdaad. En die kwam hier in Nederland, kwam hij Huiswoud tegen? Klopt. Dus ook dat is iets nieuws voor ons. Wij kwamen zelf vanuit NUC achter het verhaal van de Huiswoud vanwege de documenten die wij vonden. En in die documenten vonden we dus aanwijzingen dat Anton de Kom, Otto en Hermina Huiswoud meerdere keren, dus elkaar meerdere keren hebben ontmoet. Een van de dingen waar we achter kwamen is dat ze bijvoorbeeld rond 1934 samen naar Parijs zijn gegaan om de anti-imperialistische conferentie bij te wonen. Dus je zag dat de antiracisme-strijd heel sterk was verbonden met een klassenstrijd in de jaren 20-30. Dus dat is ook heel bijzonder om te weten. En die Otto Huiswoud, die zat ook in... Die was ook actief in de communistische beweging. Ja, klopt. Hij had toch wel belangrijke positie, zou je kunnen stellen. Vanuit die communistische partij in de VS werd hij gestuurd naar Moskou. En wat hij en andere zwarte communisten probeerden te doen, was wat men noemde de Negro Question. Dus de positie van zwarte mensen wereldwijd op de agenda te zetten van de communistische partij. Omdat zij geloofden dat vanuit het communisme dat natuurlijk een retoriek had en ook in de praktijk op bepaalde vlakken vocht tegen het kapitalisme, ook tegen kolonialisme, tegen imperialisme. Dus zij zagen een kans om vanuit die communistische socialistische ideologie ook zichzelf en zwarte mensen en ook andere onderdrukte volkeren te bevrijden van het kolonialisme en het kapitalisme. En een van de dingen waar mensen dat heel concreet probeerden te doen, was door een soort internationale vakbeweging van zwarte arbeiders op te richten. En een krantje dat daarna verbonden was, de Negro Worker, te publiceren. Dus een hele fascinerende geschiedenis, waar heel veel mensen helaas niet van weten. En in de Black Archives hebben wij daar dus hele interessante informatie over teruggevonden. Dan uiteindelijk vestigde Huiswoud zich na de oorlog in Nederland. Ja, klopt. Wat is hun rol geweest in de antiracismebeweging vanaf dat moment? Of wat is er toen gebeurd met de antiracismebeweging? Ja, dus tijdens de oorlog moest Otto naar Suriname wegens gezondheidsredenen. Daar werd hij vastgezet in opdracht van de gouverneur Kielser, omdat hij werd gezien als gevaar voor de koloniale orde. Na de oorlog mocht hij niet meer terug naar de VS, vanwege de Koude Oorlog en anticommunisme. Waardoor ze hebben gekozen om naar Amsterdam te gaan. In Amsterdam werden de Huiswouds actief binnen de Vereniging On Suriname. Die bestond al sinds 1919. En het was meer een soort gezelligheidsvereniging waar hele vroege Surinaamse migranten bij elkaar kwamen. Maar wat je zag is dat na de oorlog, toen de Huiswouds kwamen en ook andere Surinaamse studenten met name, zich steeds meer gingen inzetten voor onafhankelijkheid, anticolonialisme. Dus in die periode zag je dat de vereniging gepolitiseerd werd en heel actief werd in de strijd tegen kolonialisme. En een belangrijke component daarvan was natuurlijk het antiracisme, niet alleen in de kolonies, maar ook in Nederland. Dus als we dan kijken in de oorsprong eigenlijk van die antiracistische beweging ook in Nederland, is dat nauw verweven met een kritiek op niet alleen op racisme, maar ook op kapitalisme en met een sterke internationalistische component. Absoluut, ja. Als we dan
doorgaan in die geschiedenis verder aflopen richting de jaren 70, 80. Dat is de tijd dat jij ook actief werd hier. Als student. Zou je dat een nieuwe golf kunnen noemen in die antiracistische beweging? Hoe ik er nu naar kijk, we doen nog steeds onderzoek, is dat je inderdaad ziet dat er een soort golfbeweging is. Ja, dus wel continuïteit, maar er zijn periodes waarin het wat intenser lijkt dan andere periodes. Mm-hmm. Ja, dus jaren 40, 50, begin jaren 60 heb je natuurlijk een wereldwijde anticoloniale beweging, allerlei vrijheidsbewegingen. Mm-hmm. In de jaren 70, 80 ontstaat er weer een golf waar meneer Reda in actief was en waar dus ook denk ik meer over kan vertellen. Maar ja, voor ons was het dus interessant om te zien dat een van de dingen die waar je heel veel overeenkomst in ziet, is dat internationalisme in de jaren 70. Hè, dat jullie niet alleen gefocust waren op Nederland en Suriname, maar echt een verbinding hadden met allerlei bewegingen wereldwijd. En ook die klassenstrijd. Hè, zodat het niet alleen ging om antiracisme, maar ook om die klassenstrijd. Dus dat die verbinding op basis van socialistische ideologie nog heel sterk aanwezig was. En dat vind ik heel fascinerend om nog steeds te zien en over te leren. Wat was er? Hoe ben je betrokken geraakt bij die beweging in de jaren 70, 80? Nou, ik kwam hier als student van op 17-jarige leeftijd. En er was dus zo'n Surinaamse studentenorganisatie in Utrecht waar ik ging studeren. En die had scholingen en bijeenkomsten. Die hield zich bezig met anticolonialisme, ook met marxisme en leninisme. En daar kwam ik mee in aanraking. En daardoor kreeg ik antwoord op vele vragen die ik had door mijn opgroeien in een kolonie van Nederland in Suriname. Weet je, van waarom worden zwarte mensen niet gelijk behandeld? Waarom al die witte mensen in posities in Suriname altijd beneden? Waarom gaan al die winsten voor het grootste gedeelte niet naar Suriname? Dus ik zat vol met vragen. En bij die organisatie kreeg ik dus allerlei antwoorden op die vragen. En een aantal van die socialistisch georganiseerde studentencomité's, want in Utrecht had je er een, maar in Groningen, in Nijmegen, in alle studentensteden organiseerden de Surinaamse studenten zich. En een aantal van die hebben zich gegroepeerd tot wat toen de LOSON werd. Mm-hmm, mm-hmm. De Landelijke Organisatie van Surinamers in Nederland. En we waren heel erg, want we waren toen nog een kolonie. Mm-hmm. Dus we waren heel erg gericht op strijd tegen het kolonialisme, maar ook ondersteuning van die strijd tegen het kolonialisme die in Suriname plaatsvond. Mm-hmm. En ook de arbeiders- en boerenstrijd die in Suriname plaatsvond, dat ondersteunden we ook. En als studenten waren afgestuurd, dan gingen ze terug om daar de marxistisch-leninistische of boer- of arbeidersbewegingen te ondersteunen. Dus het had aanvankelijk primaire focus op Suriname? Aanvankelijk wel, ja. Tot natuurlijk in 1975, maar al daarvoor, tienduizenden Surinamers vluchten naar Nederland. En en ze waren toen Nederlandse burgers, ze hadden een Nederlands paspoort en met daaraan verbonden alle rechten die in Nederlands. Maar toen al die mensen hier aankwamen, werden ze dus echt als tweede rangs burgers behandeld. Ze werden overspoeld met racistisch beleid, maar ook racisme in de steden en dorpen. Mm-hmm. Weet je, ik weet nog in Norg, dat is een dorp, daar liep de burgemeester voorop om te protesteren tegen de komst van Surinamers. Ze kwamen terecht in pensions waarin ze werden opgevangen. En die pensions die werden gesubsidieerd door de overheid. Dus al die pensionhouders die dachten, we gaan geld verdienen. En propten ontzettend veel mensen in een kamertje om zoveel mogelijk geld op te steken in de meest abominabele panden. Bijvoorbeeld, maar je had ook toen in opkomst racistische en fascistische partijen als De NVU, de Nieuwe Volksunie, Nieuw Rechts. En in het dagelijks leven, als mensen ons vragen, mij vragen. En racisme was normaal, weet je, je kreeg dingen naar je hoofd gegooid in de bus.
Kamers werden je geweigerd omdat je zwart was of gekleurd. Politie die je lastig viel. Mishandelingen en van alles door de politie. Dus het was normaal weigeren bij de discotheken omdat je gekleurd was. Dat was allemaal heel normaal. Maar goed, daar ging onze strijd. Wij gingen ons toen heel erg richten op de strijd hier. Weet je, voor gelijke rechten, betere huisvesting, tegen racistisch beleid. Al dat soort dingen. Dus het werd langzaam van een anti-koloniale strijd, werd het ook een anti-racisme strijd die zich richtte op het leven van de Surinamers onder andere hier, in Nederland. Ja. Ja. En we hebben toen... En we baseerden ons op het marxisme-leninisme natuurlijk. En dat die socialistische gedachte van... weg met het kapitalisme, de arbeiders aan de macht, iedereen is gelijk, zwart, wit, of dat sprak de hele wereld aan. Alle jonge activisten die lieten zich inspireren door dat marxisme-leninisme. En dat had tot gevolg een brede internationale solidariteit tussen al die bewegingen, ook in Nederland, want hier had je ook de Communistische Partij, de Communistische Eenheidsbeweging Nederland, toen ook nog de Socialistische Partij. Dus er was een brede solidariteit die wij ondervonden in onze strijd voor die Surinaamse gemeenschap. En wat was het verband tussen die, hoe werd dat verband begrepen tussen socialisme of klassenstrijd en racisme? Klassenstrijd, laten we zeggen, degene die alle alle waarde produceren, dat zijn de arbeiders, of je nou zwart, groen, geel of wit bent. En dat verbond, weet je, de uitbuiting van plaats door de kapitalisme en de regeringen die hun vertegenwoordigden. En dat verbond alle rassen of culturen met elkaar in die strijd. En dus als er eentje met de strijd bezig was, was iedereen solidair. Dus ook als wij met onze strijd voor de rechten van die Surinaamse gemeenschap bezig waren, waren een heleboel organisaties solidair met ons en omgekeerd. We hebben ook solidair in demonstraties gelopen voor Palestina, voor Zuid-Afrika, of met arbeiders die hier in de strijd in de haven bezig waren. Dat was het in de praktijk eigenlijk. Jullie hielden je ook veel bezig met juist met sociaal-economische aspecten van racisme wat dat betreft. Ja, zeker. Omdat onze gemeenschap daar heel erg ook mee te maken had. En concreet, wat voor campagnes werden er gevoerd? Nou, we hebben toen het initiatief genomen. Als ik eraan terugdenk, denk ik, wat bezielde ons. Maar we hebben het gewoon gedaan. We hebben toen in Amsterdam, Rotterdam, Den Haag. Ik was zelf verantwoordelijk in Tilburg. Zeker 5 steden antiracismecomité's opgericht. En dat was een heel breed verband. Er zaten vakbonden in, politieke partijen, antifascistische en antiracistische comité's. En een van de hoofdeisen was het verbod van die partijen als de NVU en Nieuw Rechts. Weet je, die racistisch waren en het fascisme aanhingen. Ik weet nog dat er in sommige steden bijeenkomsten van hun door activisten verijdeld zijn. Ik heb nog berichten gevonden dat wij eisten dat ze verboden werden en dat er dat die antiracisme via de rechter processen aanspande om die partijen te verbieden. En we baseerden ons daar bij op de mensenrechten volgens de Verenigde Naties, die is voor alle uitbanning van alle vormen van racisme. Jullie publiceerden ook, neem ik aan. Mitchell heeft een aantal dingen meegenomen ook. We publiceerden, maar het verscheen ook in allerlei kranten, hoor, zoals het NRC of het Limburgs Dagblad. Maar we hadden onze eigen krant en dat is de Vrokoman, ja, die daar is. Vrokoman, wat betekent dat? Arbeider betekent dat. Arbeider. Ja. En deze vonden wij dus weer in het archief van Vereniging Ons Suriname. Zonder dat we over deze geschiedenis wisten. Ja. Dus wij vonden al deze, of een hele stapel van dit soort interessante krantjes, documenten, waarin je dus echt heel interessante dingen zag over, hè? Antiracisme, anticolonialisme, uit de jaren 70 in het Nederlands, over Nederland en ook, hè, internationaal.
Dus ja, toen zijn we gaan rondvragen en ja, gelukkig kenden we elkaar wel al. Maar ja, we zitten nu eigenlijk nog steeds midden in het proces van het herontdekken en zichtbaar maken van deze geschiedenis. En wij zitten zelf ook midden in het proces van het... Want we hebben de tegenwoordigheid van geest gehad om bij een aantal voormalige activisten alle dozen uit de zolders, uit de kelders te gaan halen. En onder te brengen bij een instituut. En wij zijn nog steeds in het proces bezig van het sorteren in samenwerking met... Maar ook het digitaliseren van alle stukken. En we hebben daar al verschillende presentaties over gehouden. En dit is ook een... manier, ja. Dit is ook een keer dat wij over deze geschiedenis praten bij jullie. Ja, zeker. Je hebt nog iets anders meegenomen ook? Wat was dat? Dat is van een evenement dat jullie organiseerden? Nee, dat waren wij niet. Dit document heb ik van Ernestine Comvarius gekregen. En dit is de tekst van een liedje, als ik het goed heb begrepen. Met een klein beetje verkouden. Maar van een liedje... Leven de strijd van de Bijlmerkrakers. Dat ging volgens mij over de beweging waar ik zojuist kort over vertelde. Ja. Dat er flats in de Bijlmer werden gekraakt. Zodat mensen op een menswaardige manier konden leven in Amsterdam Zuidoost. Hoe ging dat, kraken in de Bijlmer? Nou, wat ik vertelde, als ze kwamen terecht in al die abominabele pensions. Ja. Werden ze volgepropt. Terwijl de Bijlmer, die was toen net gebouwd in 70, 71. Ja. En een heleboel van die ruime flats die stonden toen leeg. En om een rekensommetje te geven, een gezin van vier die in zo'n kamertje zat, die kreeg, de pensioenhouder kreeg misschien daar toen die tijd 1200 gulden subsidie voor dat kamertje. Terwijl de huur van zo'n flat, zo'n ruime flat, 500 euro, gulden per maand was. En dat was dus gewoon een schrijnende tegenstelling. En toen hebben zeker een honderdtal Surinaamse gezinnen toen flats gekraakt. Ook met welzijnswerkers die toen in de Bijlmer waren. En wij hebben toen die strijd ondersteund en een solidariteitscomité georganiseerd. Een strijdlied gemaakt en dat is de tekst die hij bij zich heeft. Ja. Wat is de tekst? Leven de strijd van de Bijlmerkrakers. De flats in de Bijlmer die staan al jaren leeg. Terwijl wij pinaren in de hokken van BNW. Pinaren is het Surinaams woord voor... armoede. Armoede lijden. Struggling, zeg maar. Ja. Met 20 op een kamer en een stoof voor 60 man. Wij kraakten de flats, eisen woonvergunning nu. Met de refrein, krakers voor Bimre. Hè, krakers van de Bijlmer. We zullen de strijd winnen. Ten koste van de gezinnen krijgen pensioenhouders hun zin. Van de gemeente krijgen ze honderden guldens winst. Kantoren voor kapitalisten, onze wijken die gaan eraan. Kapitalisten en gemeenten die spreken dezelfde taal. Surinamers, oh, dat is weer niet mooi. Surinamers en Nederlanders, Turken en Marokkanen, Spanjaarden, Antillianen, allen in één front. In strijd voor een betere woning tegen gemeente en kapitaal. In strijd voor een betere woning tegen gemeente en kapitaal. Dus dat is, het is een illustratie van die socialistische solidariteit die... Die dat toen heerste. Ging dat in samenwerking ook met de kraakbeweging in Breda? Ook. Ja, zeker. We hebben nog foto's van een grote solidariteitsdemonstratie. En ik herinner me nog dat... Want er waren ook dat een Portugese organisatie en een Spaanse... Want in die tijd waren in Portugal, Spanje, waren ook dictaturen. Mm-hmm. Dus ook vanuit die landen zaten hier vluchtelingen en... had je comité's die vochten tegen hun dictaturen in hun land. Dus het was all over the place. Mm. En die steunden ook. En de krakers van de Nieuwmarkt, buur, die steunden ook. Dus het was een heel andere tijd dan nu. We zien wat dat betreft dus twee belangrijke componenten opnieuw. Hè, uit die vroegere beweging ook. Aan de ene kant een internationale focus. Mm. En aan de andere kant een focus op klassenstrijd of op sociaal-economische ongelijkheid. Mm. Als we zo die verhalen horen van over antiracismebewegingen in voorgaande generaties, wat kunnen huidige bewegingen daarvan leren vandaag de dag? Ja. Nou, dus ik vind het heel fascinerend om te zien en leren hoe die verschillende bewegingen vanaf de jaren 20-30 een hele sterke verbinding hadden tussen het antiracisme en de klassenstrijd.
Omdat ik denk dat, ook als je kijkt naar de wereld vandaag de dag, zie je hoe kapitalisme nog steeds enorme economische ongelijkheid reproduceert. Ik vind wel dat, zeker in de Nederlandse context, de afgelopen jaren, de focus heel erg is geweest op racisme. Wat te begrijpen is en ook belangrijk is. Maar ik denk dat een van de dingen die we kunnen leren van vroeger is om die verbinding weer te maken tussen klassenstrijd en antiracisme. Wat je wel gelukkig ziet vandaag de dag is het idee van intersectionaliteit. Mm-hmm. En dat het ook niet alleen om ras en klasse gaat, maar ook om seksualiteit, gender en andere vormen van ongelijkheid. Maar zeker de ras en klasse is denk ik iets wat we weer zouden moeten meenemen en verbinden. Mm-hmm. Mm. Heb jij daar nog iets aan toe te voegen? Nou, ik zat... Als ik vanuit die tijd terugkijk en ik zie bijvoorbeeld hoe de jonge zwarte generatie met name actief is. Iets wat ik heel erg vind wat zij nu hebben. En met name het NUC vind ik ook. Is aandacht ook voor de persoonlijke ontwikkeling. Mm-hmm. En de persoonlijke emotionele ontwikkeling. Dat ze daar ook heel veel waarde aan hechten. En aandacht aan besteden. In onze tijd was dat niet zo. Je was aan het strijden. Al je persoonlijke dingen en ontwikkelingen. En dat was echt niet echt aan de orde. En dat vind ik het sterke, want het is heel belangrijk. Weet je, je kan wel actie voeren en strijd voeren. Maar als je persoonlijke ontwikkeling niet meegroeit, dan ga je op een gegeven moment afhaken of ineenstorten of whatever. En daar is nu veel meer. Dat vind ik echt een heel sterk... Dat inspireert mij heel erg. Als ik kijk naar de generatie van Mitchell. Echt. Ja, behalve idee, al het andere wat ze doen natuurlijk. Ja. Het is het idee van self-care. Ja, en we hadden het ook over internationalisme. Aan de ene kant heb je het wel nu. Het is ook heel makkelijk om via social media wereldwijd contacten te leggen. Dus je hebt het wel. Maar als ik kijk naar vroeger, lijkt het alsof de verbindingen wat sterker waren. Het is nu heel makkelijk om even iets te retweeten en te denken dat je dan echt een internationale onderdeel bent van de internationale beweging. Mm-hmm. Terwijl er hier echt een soort ideologie, een gezamenlijke basis en visie aan ten grondslag lag. En dat heb je nu niet. Het is nu heel vluchtig allemaal. Maar wat je wel hebt door dat social media is dat je makkelijker informatie kan uitwisselen. En ja, self-care is een idee van dat je niet alleen moet kijken naar strijd. Het is belangrijk om, als je duurzaam verandering teweeg wil brengen, dat je ook let op jezelf en je naaste, emotioneel, psychologisch, sociaal, et cetera. Dat je zelf ook duurzaam bent. Mm-hmm. Precies. Ja, dat je ook gewoon let op je... Ook voor toekomstige generaties als je strijd. Ja, absoluut. Dus, mooi. Dus wat dat betreft... De nieuwe ontwikkelingen, maar ook veel te leren van voorgaande generaties. Absoluut. In ieder geval wat we kunnen concluderen is, in tegenstelling tot wat de media ons vaak doen geloven, is antiracisme helemaal niet nieuw in Nederland als strijd. Die strijd is al lang gevoerd en heeft ook bepaalde componenten waar we vandaag de dag nog ook inspiratie uit kunnen halen. Zoals een focus op internationale ontwikkelingen, internationale bewegingen, en solidariteit en sociaal-economische ongelijkheid. Ja. Zeker. Hartelijk dank voor dit gesprek. Graag. Hartelijk dank voor het kijken en tot bij een volgende aflevering weer van De Figurant.